De feestdagen komen er weer aan. Ek de tiert dat de gemeenterie het hier afsluit en hem kleermaker voor de tiert met familie en vrienden. Maar voordat het zover is, lezen we de rietsleden in deze laatste aflevering van Dantumedeel in Beeld van 2024 een aantal onverwachte vragen voor. Het is ommers haast Christ, dochs? Dit is Dantumedeel in Beeld. Welke rietslid had het meeste talent voor het versieren van de kriesbeen? Ja, dan mag ik wel uitkomen bij Joran. Ik denk dat Joran wel de versierder is. Oké. Ja, die mij graag de bal ophangen in de kriesbeen. Nou, ik zou nog steeds Rommie, de wethouder, die had altijd zoveel geduld en die met die tretjes altijd in de Ja, of piers, Auke, die kan de pieker ook opzetten. dat is Net ik ben beide lang. Ja. Ik denk Heerke Kooistra. Heerke? Ja. Waar zijn ze Heerke? Ik denk Heerke. Heerke is de Kooistra. versierder bij ons Ik denk in dat de groep. voor de kries ben je wel. Theo Lies, denk ik. Thea. Theo? Misschien Kees wel, maar ik in ieder geval net, want ik ben net creatief. Nou, ik had de indruk, Grietje de Boer. Wat is een typische Christ 11 en waar zou het trok in kennen als Grinch? Een Christ 11? Thea? Ja. Vind ik wel een- ja, toch? Jawel. Nou, ik zou Joran wel als elfke zien willen. De Grinch ging me net beantwoorden, dan kregen we hele slechte verhoudingen. Maar ja, de 11 is een beetje een inkopper, dat kennen maar in je wijze. Als Christelf denk ik dan we toch wel bij Hilda uitkomen, Maarten. Christ 11 en een wat? Grinch. Nooit van je, sorry. Dat groene monsterke. Oh, zo'n ding. Ja. Nou, dan kies ik voor, ik denk voor Ferry. Prins, nou dat zoek ik Ferry van de Ploeg zezen. Oh, wat onaardig. Ja, ik mag het Maar- toch niet zezen? Ja, dat is wel zo. Maar goed, oké, als toen dat zei, zei ze dat ik. Of misschien toch nog Johan Wiebinga? Zo herkennen. Waar wordt de liedzanger uit de gemeenteraad een Christkoor beginnen zo? Kijk wel op antwoordje, maar ik eerst. Jazeker. Op gevaren door dat zou ik moet worden kennen. Nou, ik weet hem al, ik zou voor Ferry van de Ploeg gaan. Zijn hij is zanger, dus dat zit in de familie, dat ken het mensen. Oeh, waar kan het beste is, jongen? Ik ga ergens het gevoel dat het heel Boys bij komt. Ja, ik ook wel in mij. Dat mag wel wezen. Kees Wilstra. Ik vind Kees Wilstra een beetje een mooie, zwieren stem. En Dodo? Ja, maar ja, ik ben Dat- bescheiden. hè, Ja, dus- maar dat is ook een mooie stem. Dat is dat ik wel. Nou, Ik dank vind u wel. Ferry. Nou, dank u wel. Ferry. Ik kan heel goed jongen. Dus denk ik dat het een juffrouw is kennen, dat is Thea. Ik denk dat die wel wat leiding aan kennen. Ik had op Anja, uw burgemeester. Dat werd Romy. Die had een goede stem. Ik denk Heerke Kooistra. Ja, maar ik denk dat Stoert ook wel kist. Waar is de beste Christman, mevrouw? Nou, ik denk dat Romy dat is. Nou, Dat past wel bij daar zijn, denk ik, ja, het past wel bij het gewicht. Zullen we het daar maar op? Ja. Ik vind Hilda. Ja. Dat heeft zulke fleurige kleren aan. Oh ja, ik denk dat dat dan toch ons grootste bewaren geheim is van deze gemeente, toch? Dat denk ik Ik heb dan wel de naam nemen. Jawel. Jawel. Ja, doe maar. Ja, dan is het toch Romy. Ja, eerder Sinterklaas. Oh. Volgende vraag. Ja, ik zie het in dit geval toch ook weer aan Romy te denken. Want ja, Romy had ervaring als Sinterklaas, hè? Oh ja. Ze hebben Hilbrand Vester kiezen. Hilbrand Vester als Christman, ik zie het van me. En waar is de beste Christman? Mevrouw. Ikzelf, ik ben ook Sinterklaas in de verstrijd. Ik denk de beste kriesman is Romy. Is Romy Kempenaar. Ja, die had ik financiën, dus die zei wel gauw eens ho, ho, ho. Alle gekheid op een soerstokje. In een politiek ier batten een soort. Rietsleden hartje naar verhalen. Nemen besluiten en bepalen de koers voor de gemeente. Daarom is het echt tijd om rond te zien op het aanroende ier. Wat hoopst dat er het komende jaar meer barren zal in de gemeente rijden? Meer interactie. Nou, ik denk dat we het eigenlijk best wel prima doen. Misschien wat beleven. meer het oerlezen mij ook qua dat dat wel een van de Ja, wat dingen meer is. mouwkoor en Ja. oors de landelijke politiek doet. Ja. Ik hoop je op meer humor. Nou, dat dacht ik ook hoor. Nou, ik vind eigenlijk dat het heel goed gaat. Dus eigenlijk gewoon terug in zoals we doen. Nou, Nog dat meer. Eigenlijk ben ik het even slijm wel mee. Nog meer aannemen, vaststellen, gewoon terug in. Ja, toch? Dat gaat mooi. Ik hoop je dat we een coalitie krijgen na de verkiezingen die het goed gewerkje kennen. En goede afspraken maken, zodat we net weer een clash krijgen in de coalitie.
Nou, dat kan ik wel mee leven. En het is ook wel leuk dat we ze nou dan nog weer wat meer leidje maken. Wat had het Aron hier de meeste indruk op die maken? Nou, de breuk in de coalitie. Ja, dat vond ik wel heftig. Maar dat wordt een keer op snij dat hij de Kamer is. Oké. Dat gaat voor mij persoonlijk wel de meeste indruk maken. Ik denk wat mij het meest bijbleun is en wat mij het meest rekken had misschien eigenlijk wel, is het MFC in Finwarden. Persoonlijk denk ik toch mijn hoekom. Mag het zijn? Van FNP naar van GBD. partij. Ja, nee, daar maak ik heel snap eerlijk in. Ja, dat is ik een hoegang. Dat bij een peer riedsvergadering echt de hele tribune vol ziet. Dat ben wel een paar grote punten best. Maar ik denk dan toch wel de sneeziepening. Dat is in uw eigen partij, dat ik op een onverkiesbaar plak zet ben. Dat had niet al zeer in. Ja, ja. Ik denk dat de breuk is van de coalitie, dat de ChristenUnie eruit stapte. On Safir, de laatste aflevering van Down-to-Mediel in beeld van 2024. Oor hier binnen we de weer. We nemen die dan op een mei in de gemeentelijke politiek van Down-to-Mediel. Waar wil sto nog meer hoe weten? Laat het u weten via WhatsApp op 045 44 12 02. We wensen je nog een en loop naar je.